Professor Snuip stoot van de beste boot. Hey, de maai die snor de snut. Wat vindt er nou weer uit? Professor Snoort rint voor de beste boord heen en weer. Heen en weer. Dan kan er goed nadenken. Oer wat voor grote uitvindingen er waren zal. Maar Joet helpt dat rennen niet. Zijn holle bloot leeg. Hij kan net één uitvinding bedenken. Bah, het wol net. Een mooie uitvinder ben ik, sis. Wees hoe dat nou van komen? Professor Snoort zuchtte diep en denkt en denkt. Zijn knieholle dacht hem er zeer van. Ineen zit er Pieter patat. Ah! Pieter had een bredskippen west. Hij had een zwieren tas bij hem, maar van alles erin. Tomaten en groenten, Gehak, prei, siepels, vlaam, jitbaaien. een bruine ballen, cheese en nog volle meer. Ah, professor. Even wat frisse lucht happen. Nee. Ik ren op een deel om een uitvinding te bedenken, maar het wol net, zo. Oh, dat is net zo mooi. Wat is dat, professor? Dat weer de magen, Pieter. Die is leeg. Ik had de hele dag nog net eten. Te druk maar uitvinden, zo. Geen wonder, professor, dat er geen uitvinding komen wil. Nadenken maar een lege magen, dat won het, hè? Oh. Ik zeg gauw eten, maatje. Pieter brengt de bredskippen in de keuken. Hij docht de koksmoetsen op en de skelk voor. Professor Snoort komt de keuken ook in. Misschien kan Pieter helpen. Pieter, zal ik even jerpel schillen? Of kool snijden? Ik weet het net, professor. Ik wil net dat er wat misgeet, hè? Nou, maar wat zou er misgaan, Pieter? Ik dacht alleen maar wat zo saist. Goed? Nou, doe dan maar. Zet eerst maar een panne wetter op het vuur. Dan bak ik het gehakt lekker bruin in je pannenkoekspannen. Ja. En denk erom, geen toverfratsen, professor. Nee, Pieter, nee. De professor dacht krekt wat Pieter zaait. Hé, wat roekt dat gehakt lekker. Hé, wat roept dat gehakt lekker? Wat zou Pieter eens maatje? Pieter patat neemt een houten planken en snijdt tomaten en siepels fijn. Hij maakt er zuiver van goelen. Wat maakt ze, Pieter? Boerenkool maar vast, hè? Oh, nee, ik weet het al. Het spot. Nee, mis, professor. Wij eten je het wat nice. Oh. Spaghetti. Confetti? Spaghetti. Oh. Ja, dat eten ze in een heel veel land in Italië. Oh, spaghetti. Oh, en is dat lekker, Pieter? Spaghetti is hartstikke lekker, professor. Buonissimo. Ja, het wetter zie je, Pieter. Er komen alle brobbeltjes op. Ja, even de spaghetti erin doen. Hij neemt een lang pakje uit de tas. Spaghetti zit erop. Spaghetti. Dan schoddert er de stieve stokjes in het hitte wetter. Professor Snoort steert er op kop en eren bij. Wat binnen dat vernuivere stokjes, Pieter? Kist die eten? Ja, dat is nou de spaghetti. Oh. En aast, dan wordt het lange slieten. Ja. Even geduld, professor. Zo, ik maak je de saus vast in je vierde kleren. Hè? Denk even om de spaghetti, professor. Dan neem ik de telefoon op. En geen grapjes als ik voort ben, hè? Oh, nee. De professor is al inne. Hij houdt de Panama spaghetti goed in de gaten. Krijgt lange wiermen. Maar zou er wel genoeg wezen? San liet pakje voor alle keer. Hij kan alles wel op. San honger had er. Misschien kan ik Pieter wel even helpen. Oh nee, ik zou hem zo over de la bluwen. Nou ja, maar als wij nog net genoeg, papa... Hoe heet het ik alweer? Papaghetti, hè? Nou dan, nou, wacht even. Wat denkst? Zou de professor er afbluwen kennen? Hoor maar wees je.